Hey, wat leuk dat je kijkt naar een nieuw filmpje Beer Brothers. Dit keer een bier uit Amersfoort. Van Rock City. En in dit geval de Hazy Pale Ale. Dus waarschijnlijk een Pale Ale. Hazy de Stroebel. In ieder geval wel een beetje gebaseerd op wat hopachtige invloeden. Wordt die dan wat naar de bittere kant of toch wat meer naar de fruitige kant? Dat gaan we natuurlijk eventjes uitvinden. 5,8% en even kijken, een frisse doordrinker zeggen ze. Exclusief fris karakter met geuren van mango, ananas en citrusvrucht. Dus waarschijnlijk gaan we een beetje richting het fruitige. En dat is toch wel geinig. Genoeg gepraat, we gaan hem gewoon opentrekken. Want uiteindelijk is dat praten leuk, maar praten wordt pas leuk als je hem ingeschonken hebt. Kan kijken en ruiken en proeven. Nou, Hazy is die in ieder geval. Ik bedoel, dat is een ding wat zeker is. Daar is echt geen twijfel over mogelijk. Even zien. We hebben netjes neerzetten. Nou, in ieder geval even zo het zicht. Nou, wat meteen opvalt is een mooie, ik zou zeggen witte schuimkraag. Nou, Hazy, potverdorie. Nou, dat is die hartstikke, want je ziet er werkelijk helemaal niets doorheen. Dus, Hazy is in ieder geval. En qua kleur zou ik zeggen, wat gelig. Ja, gelig. Geur. Ja, citrus. Citrus, een beetje mango. Een beetje dat tropische. Mooi. En ananas, ja. Op zich denk ik dan al, dit belooft in ieder geval een bier te worden met toch een behoorlijke kwaliteit. Want alleen al op geur, wat op de fles staat, wat ze dus beloven, dat ruik ik al. Hoopvol. Uiteindelijk is natuurlijk ook de vraag, proef je het dan? Gaan we testen. Proost. Wat meteen opvalt zijn die citrustonen. Daar komt heel mooi een beetje dat tropische van mango, ananas. Komt er ook echt lekker doorheen. Fris. Ik vind hem ook wel fris. En de doordrinkbaarheid klopt wel, maar als je doordrinkbaarheid verwacht, wat je bijvoorbeeld bij een pils hebt, of wat je bij een gemiddelde pale ale bijvoorbeeld hebt, dan kom je niet helemaal uit. Hij is iets minder doordrinkbaar, maar goed, dat is dus een beetje waar je het mee vergelijkt en waar je verwachting ligt. Het is niet een bier waar je echt heel lang over hoeft te doen, of waar je echt denkt, wow, dit is met mes en vork erin. Dat zeker niet. Mooie fruittonen, citrus, mango, ananas. Wel fris, dat in ieder geval. Mijn persoonlijke mening, mooie smaken, zit ook lekker in zijn balans. En wat natuurlijk altijd een beetje de vraag is, en dat is dan meestal een beetje bij de New England-achtige IPA-stijlen. Dat is deze natuurlijk niet, maar wel, weet je, dat tropische. Is het dan een fruitsapje? Nee, zeker niet. Want, dat moet ik wel zeggen, als je hem doorgeslikt hebt, krijg je meteen een hele mooie, zo'n beetje achter op je tong, een beetje zo'n mooie hopbitter. Die is niet dat je zegt knetter keihard, maar wel fijn aanwezig. Dus kijk, hou je echt niet van bitter? Dat is natuurlijk een beetje de vraag, drink je dan echt wel veel bier? Want heel veel bieren hebben al iets bitters. Maar goed, deze is wel best wel bitter. En dat is een fijne afdronk. Ik moet zeggen, ik word hier gelukkig van. Een mooi evenwichtig bier, wat lekker wegdrink, van Rock City uit Amersfoort. De Hazy Pale Ale. Ik doe het ervoor. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer weer. Proost.